Hartstikke idee. En daar gaan we. Speciale dank vandaag aan de topupstore.nl. Koop hier veilig en snel al je PlayStation, Xbox en thuisbezorgcodes. Hallo allemaal. Eerst drie mededelingen, excuses van mij, daar begin ik mee. Want ruim een week niks geüpload volgens mij. Een klein beetje gebrek aan inspiratie, motivatie om met FIFA bezig te zijn. Maar het team of the year is begonnen, het zal jullie niet zijn ontgaan. En daarom kom ik gelijk bij mijn tweede huishoudelijke mededeling. Dat is dat we vandaag een team of the year gaan packen. Niet zeker? Dat is de bedoeling. Ik heb flink wat geld op het account gezet. Dan hoeven jullie het niet te doen. Je kunt het wel doen trouwens. Ik ben mede-eigenaar van de Top-Up Store. En daar kun je PlayStation Network, Xbox, thuisbezorgd te goed kopen. Je krijgt een kleine korting als je met mijn code bestelt. Koen23. Dus dat is gunstig. Mocht je toch overwegen om in het winkeltje die FIFA punten te gaan storten. Ik zit nu weer in de game. Dat is echt een tijd geleden. Morgen zal er een Road to Glory video online komen. Daarin ben ik weer een beetje bezig geweest met evoluties. Maar hier, ja, ik denk dat jullie bijna zijn vergeten hoe het ervoor staat. Ik moet zelf ook weer even kijken. Ja, de backs. Geweldig. Dat is leuk. Voorin had ik Ginola gekocht. Ginola. David Ginola. En verder ziet het er op zich aardig uit. Ik ben dus met Weekend League al wat team of the years tegengekomen. En het is echt verschrikkelijk. Die Smith, dat is zo'n vrouw. Die is echt niet te stoppen. Ik wist sowieso niet dat er ook een vrouwen team of the year in game zou zitten. Op zich is het best logisch. Maar die dames van Barça inderdaad. Hansen en Puteas. En wie heb je allemaal? Het is ongehoord. Ik moet zeggen, ik heb al best wel wat goede pakketten voorbij zien komen. Ik heb mensen Ribéry en Messi in één pakket zien hebben. Ja, die Cuadrado is misschien wel een keer aan vervanging toe. We gaan gewoon pakketten openen. Ik heb wat klaarstaan. Allereerst ook nog even dank. Dank aan Wessel. Nou, alsjeblieft. Want dankzij Wessel hebben we nu echt wel een mooier beeld dan voorheen. Scherpe voorgrond, dat wil je natuurlijk. En een wat minder scherpe achtergrond. Goed is ook nog wel een betere lichtsensatie. En ook grote dank aan Tom Visser. Jullie kennen hem. Die heeft hier een player pick item DESC klaargezet. Wat is dit? Dit is een soort glitch in de game. Maar je hebt geen idee wat voor ding dit dan is. Het is een player pick. Het zal waarschijnlijk iets gratis zijn. Huh? Dit was nog een Icon Player Pick. Dit ziet er aardig uit. Dit is iets ouds, want dit is volgens mij Winter Wild, Winter Wonderland. Raoul heb ik wel tips over gekregen, maar Bergkamp ziet er natuurlijk geweldig uit. En Owen ziet er ook niet slecht uit. Die Bergkamp, misschien net niet. Ik ga even zoeken. Even kijken. Even checken. Bergkamp kost niet veel. 160k. Owen nog minder. En ja, Raoul. 118k. Als dat nou Winter Wildcard Raoul was geweest, had hij 5 sterren Weakfoot. Dat was echt leuk geweest. Maar dan is het toch nog Dennis Bergkamp. Op zich een leuke kaart. Ik vind het niet gek. Dit was blijkbaar een Icon player pick die we nog klaar hadden staan. Dat is een beetje het gevolg van het feit dat ik zo weinig heb gespeeld de laatste tijd. Ik denk dat het de komende weken wel weer leuk gaat zijn met Team of the Year. Dus jullie kunnen ook wel iets meer uploads verwachten. En hier heb ik nu 5 pakketten klaarstaan voordat we straks naar het grote ultieme, wat is het, een 700k pack gaan volgens mij. Dit is Declan Rice. Zijn broer, was het Italië? Ja, Jorginho, oké. Jorginho. Hier hebben we een leuk pakket. 20x83+. En de bedoeling is dat hier toch wel iets goeds in zit. Modric. I'm looking for... Team of the Year. Dat is jammer. Voor het eerst in jaren denk ik dat hij niet in het team of the year zit, hè? Is dat zo? Weer die Renard. Hoe vaak moet je die packen, joh? Tradable. Dit allemaal niet. Prima, weg ermee. Alhoewel, volgens mij kun je die 83's ook goed inleveren nu, hè? Een van die middenvelder dingen. Die aanvallers, ja, je ziet het, die heb ik dus te laat geopend. Dus die bewaar ik even voor ultieme team of the year. En hier weer 20x83+. Oké, kom maar. Blauw licht zou geweldig zijn. Dit is Barella. Barella en Pop. Dubbele walkout. Niks mis mee. En dit gaan we gewoon inleveren. SBC's. Er zijn wel echt veel leuke SBC's. Bruno Fernandes. Ja, mist wat snelheid. Lijkt me net niks. Dit zal goed zijn. Vrij prijzig. Alex Morgan. Moments Morgan. 5-star. Thierry Henry. Die Zico is ook veel tegengespeeld. Kijk, dit vind ik natuurlijk wel leuk. 5-sterren skill George Best. Hij heeft 2 playstyle plus. 5-sterren skill George Best. 93 pace, 94. Dit is natuurlijk wel leuk, hè? 16 teams. 83 plus keer 10. Oké. Okay. Roy Keane. Ja, daar was ik inderdaad aan begonnen. Maar ja, dat is onbegonnen werk. En verder. Ja, moet je ervan zeggen. Wat moet je ervan zeggen? Ik denk dat ik gewoon... een begin maak aan George. Heb je daar een team van 83? Dat zal eigenlijk niet, hè? Oh, hier. Zelfs, Grappig. Dan krijg je dus meteen leenspeler George Best. Dat is op zich wel geinig. Dan kan ik die gelijk even gaan gebruiken in de playoffs. Dat is op zich wel gunstig. Wat ik even ga doen, dit is dat pakket van de net. Al die dubbele 83's erin. Zijn er al mensen met deze kaart? Het zal wel. Dat is echt, het moet geweldig zijn. Oh, deze waren ook nog dubbel. Hoed en Le Sommer. Le Sommer. Nou ja. Oké, dit past perfect. Rashford erin. Ja, dat is toch niet meer... Rashford is toch nu toch geen geld meer waard? Ik kan me niet voorstellen. Alle dubbelen zijn ingeleverd. En dan gaan we nu dus naar dat zieke pakket. Ik heb die leenspeler George Best. Ik heb hier nog, een premium goudpakket. Oké, waanzinnig. Frans, centerback. Oké. Ja, ik ben hier dus wel benieuwd naar, jongens. Kijk, we gaan naar de winkel.
Oké, speciale pakketten. Dan is er een pakket. Het slaat eigenlijk helemaal nergens op. Dit kost 45 euro. Nogmaals, als je al punten koopt, koop ze dan via de Top-Up Store. Mijn bedrijfie. Ik zit zelf bij de klantenservice deze dagen. Je krijgt je code gelijk op je scherm, dus dat is perfect. Ja, wat zit hierin? 25 zeldzame gouden spelers van 86 of hoger. 3 Team of the Year spelerkeuzes leen. 3 Team of the Year icons leen. Allemaal te leen voor 10 wedstrijden. Alle items niet verhandelbaar. Prima, kom maar. Pakket kopen, hartstikke idee. En daar gaan we. Oké, kom aan. Zien we blauwe flares? Nee, hè? Geen blauwe lichten? Nee. Ruben Diaz, 89. Godverdomme! Is dat dan de hoogste? Er zit in elk geval geen Team of the Year in, hè? Het is Lewandowski, 90. Heel sfeer kapot. Als hoogst. Oké. Geen blauwe, dat kan. Voor 45 euro, ja. Dat is op zich een mooi deal geweest. Salah erbij, De Bruyne, Paredes, Osimhen. Oké. Nou, flink wat achtigers. 4 dubbele slechts. Volgens mij is het geen slecht pakket. Deze 3 nog dubbel. Oké, perfect. Nou ja, eens even kijken. We kunnen wel een leuk team van leen Team of the Year'tjes maken natuurlijk. Rodri, teamwedstrijden. Dan gaan we daar gewoon die play-offs mee. Bellingham. Oh, kom maar. Fantastisch. What else? Theas. Ja, Rodri heb ik al. Ik hoef hem geen 20 wedstrijden in principe. Daar gaat het mij niet om. Die Poteas, die normale schijnt ook al heel goed te zijn. Heb ik van de week begrepen. Ik was bij het KPN NK. En, ja, tuurlijk. 3 Timothy hier. Ik heb al veel middenvelders. Dus laat ik voor die keeper gaan dan maar. Bellingham, Rodri. Bellingham kan aanvallender. Poteas. Ja, je gaat geen keeper. Nee, dat doe je niet. Al die Timothy hier hebben 2 playstyle plusjes. Oké, dat is op zich wel geil. Dan hebben we hier. Zola. Lekker. Zeg. En dan tot slot Ribéry. Perfect. 6 verschillende. Allemaal 10 potten. Daar kunnen we wel wat leuks mee. Als er nou nog andere pakketten zijn die ik ook even moet openen, laat het even weten. Ik denk dat ik nu gewoon even lekker die Weekend League playoffjes ga doen. Daar ram ik hopelijk zo doorheen met die spelers. Onafgeronde Weekend League. Dat zat er dik in. Rang 7. Oh, daar zitten natuurlijk ook nog wat rewards. Dat hebben we hier. 2x84 plus. Oké. Hebben jullie allemaal die Netflix-serie Captains of the World gezien. Daar zit Thiago Silva ook in. En ja, ik heb dat altijd met voetbaldocumentaires, maar dan word je gelijk fan van zo iemand. Thiago Silva, geweldig naar. Even kijken. Modric, Ødegaard, Barella. Die lever ik gelijk even in. Oké, super. Die 4 dubbele zitten erin. Dit lever ik in. En dan zijn we toch al 3 teams onderweg voor George Best. Ondertussen hier toch ook weer wat pakketten. Ja, een Jumbo Premium Goudpakket. Is het Harry Kane? Het is Callum Wilson. Dan hebben we hier een 50k pakket. Het zal je gebeuren. Het kan daarin toch gewoon zitten. Nou. Wow. Kan zomaar een verdwaalde team die hier zit. Is het weer Ruben Diaz, toch? Hé, dat is wel lekker. Betekent wel dat hij dubbel is. Oké. Hartstikke idee. En dan heb ik hier nog een 100k pakket. Oh, tuurlijk. Dat zijn die Weekend League rewards die ik nog had staan. Even kijken. Een Britse rechtsbuiten. Dat is Saka. Bukayo Saka. En Bruno Fernandes. Helemaal mooi. Goeie fodder. Oké. Dan heb ik het teampje zo wel compleet, denk ik. Even kijken. Nu gaan we Slagbordrado. Die heeft zichzelf al geslachtofferd, zo te zien. Hier komt dan George Best. Ik had Ribéry natuurlijk. Jongens, ik hoor dus van iedereen dat die Havertz de beste linksback van de game is. Ik heb dat zelf niet zo ervaren, maar het zal wel. Theas, daar kan ze allemaal. Ook links. Kan Ribéry in de spits? Nee. Best kan... Oké. Als ik nou... Ik ben ook helemaal de draad kwijt met wat nou een goede formatie is. Ik geloof dat 4-3-2-1 toch wel weer wordt gezien als een fijne formatie. Even kijken. Lang al beter dan Ferdinand. Ik denk het niet eigenlijk. Ik weet het niet. Rodri hadden we ook nog. Xavi natuurlijk ook nog. Oh, hoe gaan we dat dan doen, lieverd? Xavi Hernandez. Wie gaan we slachtofferen dan? Moet ik toch maar met... Ik weet het. Nou nee, ik weet het niet. Ja, ik kom er niet helemaal uit, jongens. Want ik kom gewoon een mannetje tekort eigenlijk. Daar komt het op neer. Xavi heeft denk ik een beetje pech. Touré kan daar ook. Ja, dit bijna. Forlan erbij. Dit is echt het meest random team ooit. Maar dit is wel een goed team. En we hebben nu dus... Ja, alleen Xavi niet. Die kan er altijd nog bij komen. Maar het is niet echt nodig, vrees ik. Ja, we gaan op leenspelers natuurlijk geen chemistry styles gooien. Maar met dit team ga ik gewoon 10 potten spelen. George Best vervang ik halverwege. Wel een keer. En dan gaat daar Cuadrado of Vinicius erbij. Dat komt wel goed. Jullie gaan het meemaken. En wie weet pakken we straks nog wat na de Weekend League playoffs. Ja. En uiteindelijk hebben we dit team ervan gemaakt. Je zag het heel snel even hoe ik in game zou gaan spelen. Maar dit is wat het wordt. Ongelooflijk, wat een ploeg. Met dus Rodri, Poteas en dan moet ik even terugdenken. Want inmiddels heb ik al wat potten Weekend League gespeeld met iets andere spelers. Poteas, jongens. Oh ja, en Bellingham. Maar die twee zijn echt niet normaal. Ribéry is goed. Best is goed. Maar Bellingham en dan vooral Poteas is echt absurd. Ginola, ja tuurlijk, dat wist ik al wel. Dat die behoorlijk goed is. Die eerste pot zag je, dat was een vroege 2-0. Eigen doelpuntje van hem, hij was er al klaar mee. En een snelle rage quit. En deze pot, ja, het slaat helemaal nergens op. Ik heb denk ik zelden binnen 28 minuten 6-0 voorgestaan. En ik denk, weet je wat, ik blijf maar gewoon even doorrammen, want ik wil al die spelers een beetje testen.
En wat ik zeg, die Puteas, ja, het is echt waanzinnig. Ik speel dus 4-3-2-1. Rodri als middelste mid-mid. En dan Puteas links en Bellingham rechts. Ja, Bellingham ook. Dit is een hele zieke actie. Het is dan al 10-1. Het slaat echt helemaal nergens op. Hier is 11-1 van Bellingham. Puteas doet er nog eentje bij. En natuurlijk, dit is een slechte tegenstander. Maar het zegt wel iets. Want dit heb ik niet vaak gehad. En het grappige is dat die gast nog een tweede goal maakt ook. Dus ja, hij zal ongetwijfeld iets kunnen. 13-2. En het gaat dan natuurlijk vooral om het totaalplaatje. Hoe spelen we zo'n hele play-off en kan ik dan nu een keer 10-0 halen? Ja, ik heb er eigenlijk gewoon voor betaald. Ik heb eigenlijk gewoon betaald om een keer rang 1 te halen. Dat is een beetje wat het is. Want door dat dure pakket van eerder deze video heb ik al die leenspelers. Het is echt ratmodus 10.0. Maar het is wel leuk. Hier weer een goede goal van, was het weer Puteas? Ja, Puteas. En dit is Ginola. Walker is ook een fijne speler trouwens. Het is weer een hele lekkere, echt een typische Bellingham goal. Puteas glitcht er doorheen als een soort Luis Suarez in zijn toptijd. En dus weer een rage quit. We hebben twee tegengoals. Die waren allebei in die tweede pot bij die 13-2 overwinning. En hier weer, elke pot kom ik ook na 4-5 minuten op voorsprong zo'n beetje. Bellingham en veel spelers in de 16. Ginola is echt lekker inderdaad. En George Best. Eigenlijk jammer dat ik hem maar 5 potjes kan gebruiken. Maar ik denk dat het wel waard is om die SBC af te maken. Hè? Ik heb echt veel hoge kaarten, dus ik denk dat ik een eind kan komen. Twee goals van George Best. Dat was een hele goede aanval, die laatste. 3-0 rage quit. Dan is zijn contract alweer voorbij, want dit is pot 6 nu. Joe Cole gaat het dan even doen op rechtsbuiten. Ja, geen geweldenaar. Die heb ik ook nog blijkbaar ergens in mijn club zitten. Ook nog blijkbaar. Ja, goede zinsvolgorde. Maar die heb ik blijkbaar ook nog ergens in mijn club zitten. Leenspeler Joe Cole. En ja, gek potje dit. Walker met een gekke goal en een pingel. En dan is hier Joe Cole, omdat hij de dom doet met zijn keeper. En dan is hij er ook weer klaar mee. Dus zo gaat elke pot zo'n beetje naar ons. Op een manier waar je toch wel enthousiast van wordt. Er komen nog wel een paar trilletjes aan, kan ik je verzekeren. Want nu komen we ook wel tegen de iets betere tegenstanders. Dit is pot nummer 7. Goeie goal hier van Ginola. Klopt dat? Of is dat deze? Dit is die tweede goal van Ginola. Oh ja, sorry, we zagen net Puteas. Daarvoor nog een kans die ik miste inderdaad. Nou, jullie zien het allemaal gebeuren. Bellingham, Ginola. Oh, lekkere aanval. Puteas met haar tweede. Hoe duur is die Puteas? Dat weet ik eigenlijk helemaal niet. Ik ga ervan uit dat zij toch... Kijk, ik denk dat Bellingham eigenlijk duurder is. Maar als ik jullie advies mag geven... Even kijken, Puteas 6 miljoen. Ja, oké. Ik snap het. En Bellingham 5.3. Ze is echt duurder. Maar ik snap het. Oh ja, 5-5. 5-5 zelfs. Oh, dat heb ik niet eens doorgehad. Ik heb alles met links gedaan met haar. Maar 5 sterren skill wist ik wel. Ja, het is echt gestoord. Inmiddels is dit een klein thrillertje. Hij heeft Morientes. Heel apart, nog nooit tegen gespeeld. Aparte spits was dat vroeger ook. Bij Real Madrid gezeten nog. Hier een goede gelijkmaker van Ginola in de korte hoek. En ja, het is echt een moeilijke pot. Hier Cuadrado, die heb ik erin gebracht in plaats van Joe Cole. Daar ben ik niet echt over te spreken. Maar het is echt een moeilijke pot, want hij komt hier weer op 4-4. En dus hebben we onze kleine Puteas nodig. Ons kleine meisje. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Volgens mij is ze best oud, toch? Best wel een oude veteraan, volgens mij, bij Barça. Alexia Puteas. Eens even kijken, hoe oud is deze madame? Zij is... wel te verstaan. Waarom kun je dat niet vinden? 29. Oh, dat valt best mee. Dan is ze niet een dusdanige veteraan als ik dacht. 3-1 alweer in deze pot. Weer Puteas belangrijk en hier Ginola. Maar net als die vorige pot, die in 5-4 eindigde, is dit er toch wel eentje om in de boekjes bij te schrijven. Ja, dit is niet slim, maar dat doen we met keeper en hij doet het wel handig. En dan is het ineens van 4-1 heel snel 4-3. Maar natuurlijk... raken we niet dusdanig in de war dat we deze pot gaan weggeven. Ribéry, nog bijna niet over gesproken eigenlijk. Ook een heel goede kaart, vooral in die laatste paar potten laat hij zich zien. Van Ribéry weet ik eigenlijk ook niet of hij 5 sterren weakfoot heeft. Heb ik helemaal niet gecheckt. Even zien. Maar het is wel echt een goede kaart. 5 sterren skill en hij is wel echt snel. Ja, ook 5-5 inderdaad. Poh. Ja, leuke kaart hoor. SBC'tje kost 2.3 miljoen. Of was het geen SBC? Dat dacht ik trouwens. Ja, toch? Oh, of niet? Nou ja, nee. 2.3 kost die. Maar ja, op zich best wel te doen. Ik vraag me af of hij of Zola beter is in die end. Ja, hij is 5-5. Dat is wel echt een wapen.
Ik ga straks met de Weekend League naar een iets ander team spelen, omdat die leencontracten straks natuurlijk allemaal voorbij zijn. Maar ja, de spanning is wel een klein beetje af in dat opzicht dat dit dus gewoon de team 0 wordt. Rang 1, het mag ook wel met zo'n team. Ik ga er niet trots over lopen doen. Ik heb echt mijn rang 1 hier gewoon afgekocht. En 10 tegenstanders echt op de grote rat manier laten weten hoe het in deze game gaat. Maar goed, daar is het content account ook een beetje voor, zo denk ik erover. Ik wil gewoon die spelers proberen even kijken en zo hebben we toch een leuk videootje. En bovendien had ik die Weekend League op de Road to Glory al gespeeld. Ja jongens, ik ga hier niet lopen zweten. Laten we gewoon dit team even bouwen. En dan, ja, dan is dat leuk. Hier pack ik volgens mij voor de derde keer deze video Ruben Diaz, hè? Dat is ook ongelooflijk. Een 50k pack, een 100k pack en zo'n mega pakket. Het is helaas niet veel soeps. Morgen dus Road to Glory, dat wordt wel lachen. En de dag daarna, denk ik, vermoed ik. Ja, donderdag of vrijdag, de Weekend League. Met dit team, maar dan zonder die leenspelers, maar wel met onder andere Team of the Year De Bruyne, Zola en Xavi. Wordt leuk. Thanks voor het kijken en tot snel.